er liggen ook de ballen op de middenstip. En die is daar op een hypermatige manier zus neergelegd. En neemt zomaar de neergelegd, dames en heren. Die is dan de neergelegd door de Tempeliers jaagprins van de stad Maastricht, Ties Gerards. De eerste, en hij is lid van de Maaskluivers uit Borgjaren. Hij is 11 jaar en ik wil een daverend applaus huren, dames en heren, voor de jeugdprins van de stad Maastricht. Hoe chic is dat? Dank je daarvoor. Ik ga nu Bambi erbij rollen, want ik denk nu dat het prachtige moment is aangebroken om samen met Bambi een Maastrichts volkslied te zingen. Thank you.